het Belgische voetbal een beetje volgt, heeft ze natuurlijk alles aan het werk gezien. De Ivorianen van SK Beveren zijn met 11 en werden allemaal opgeleid in de bekende voetbalschool van Abidjan. In ons land zoeken ze het grote voetbalgeluk. Sabine Appelmans op bezoek bij de Zwarte Parels van het Waasland en hun coach Herman Helleput. Iedereen kent het verhaal van de 10 kleine negertjes. Wel, hier in Beveren zijn het er 11. Zeg Herman, 11 Ivorianen in de ploeg, kan je die eigenlijk uit elkaar houden? Ze hebben ook dezelfde verschillen als wij blanken. Hè. Ja. Wij kennen de blanken ook uit elkaar, dus waarom zouden we die Ivorianen niet uit elkaar kunnen halen? Is het leuk werken met hen? 'S Morgens als je hier aankomt, soms denk je dat je op de markt staat ergens. Hè, omdat er zoveel lawaai en plezier is en zingen en doen. Ze voetballen ook heel graag, dat is heel belangrijk natuurlijk. Als je voetbaltrainer bent en je mag met die mensen werken, ik vind dat wel heel aangenaam. Ja, ze lijken mij altijd goed gezind, hè. Ze lachen veel. Hè. Pak je ze anders aan dan de Belgische spelers? Je moet er wel iets voorzichtiger mee zijn. Dus, dat betekent je moet niet te veel tegen hun brullen, want dan klappen ze helemaal dicht. Hè, en dan is het voorbij. Dus je moet ze eigenlijk een beetje met de zachte hand aanpakken. Maar langs de andere kant moet ik zeggen dat ze wel heel gedisciplineerd zijn. Is het echt zo dat ze als jong kind al dromen van in Europa te gaan voetballen? Ze weten dat er veel geld te verdienen is met voetbal en dat is een droom. En dat geld dat gaat voor een groot deel terug naar huis, hè, naar hun familie. Ze kopen hier natuurlijk hun dingen die ze graag zien, hè, een paar luxe artikelen, maar heel veel geld gaat naar de familie. Dus die ze daar dan onderhouden, want de meeste van hun hebben vrij grote families. Allee Sabine, vroeger waren we zo snel. Ik heb een beetje van mijn vitesse verloren. C'est toi le cuisinier ici? Non. Non? Moi, je sais pas bien faire la cuisine. Non? Mais après l'entraînement, vous venez manger ici ensemble? Souvent ici, souvent chez Yapi, Oui. souvent chez Hassan. Oui. On tourne quoi. Oui. Pindakaas. On fait de la cuisine africaine avec. Avec ça? Ouais. Nous... Vous appelez ça comment? Comment vous trouvez la Belgique? Ouais, ça fait bientôt 2 ans que nous sommes là. Enfin, on ne se plaint pas, ça va, ça va. À Beveren, en tout cas, ça se passe bien. On est au moins 10 joueurs ivoiriens, donc une famille, quoi. Ce qui est primordial, c'est de prendre du plaisir, de participer au jeu. Et après, quand on gagne ou quand on perd, bon, à partir du moment où on a pris du plaisir, c'est notre victoire. Tu peux dire quelque chose en néerlandais? J'ai appris une phrase, ik van je. Ik van je. Ja, je sais pas ce que ça veut dire, mais... Ik denk dat er een woord ontbreekt, maar ik weet niet welk. Je me demande, vous êtes des jeunes hommes, ça vous manque pas de rencontrer des filles de chez vous? Quand tu vas finir ta carrière, tout ce qui te manquait, tu vas avoir ça après. Parce que si tu es un homme respectable, tout le monde vient vers toi, tu es populaire, tu es considéré comme une star, quoi.